origineel in de rol van wonderkind. En dat komt weer van deze man af, nummer 14. Ineens! Oh, met de buitenkant van de voet. Ja, en dat wordt zo langzamerhand traditie. Schitterend Johan Cruijff, wat een fabuleus doelpunt. Weer geloof ik ook nog. Een goal van Johan Cruijff. Onnavolgbaar binnen en buiten de lijnen. Talentvol. Een vernieuwer als speler en trainer. Weldoener en inspiratiebron. Johan Cruijff. 75 jaar geleden geboren in Betondorp. Kind van de club Ajax. Ik woon in Betondorp, dus dat is aan de overkant. Mijn moeder, dat mijn vader overleed, ging de kleedkamer schoonmaken. Dus na school ging je daar naartoe in plaats dat je naar huis ging. Doordat je er vaak rondliep. En ik denk toen die tijd dat die trainer mij zoveel weken achter elkaar zag. En dat hij het zielig vond en als hij er eentje tekort had, dat hij zei, nou hey, doe maar mee. Nou, dat wil zeggen, vanaf die dag kwam ik elke woensdagmiddag was dat met mijn tasje er naartoe in de hoop dat er eentje tekort was. En op een gegeven moment denk ik dat hij medelijden had. En ja, dan kon je dus meetrainen. Al snel laat het talent van zich horen. In november 1964, een week na zijn debuut tegen GVAV, speelt hij zijn eerste wedstrijd in zijn tweede huis, De Meer. Ajax wint met 5-0 van PSV, mede dankzij een doelpunt van de 17-jarige Johan. In zijn beginjaren heeft Cruijff, net als velen, geen vast rugnummer. In 1966 scoort hij tegen Feyenoord met nummer 7. Dat nummer wordt vanaf de herfst van 1970 verdubbeld. Rugnummer 14 zal uitgroeien tot een begrip. Cruijff wordt al snel een speler met een unieke uitstraling. Met een typische manier van juichen. Paas. En Cruijff is wel af. Alleen op de keeper af. Cruijff is achter de keeper, hij gaat scoren. Nieuwe bewegingen waarvan deze zijn naam zou krijgen. Een onorthodoxe manier van pasen en voorzetten geven. Omhoud Cruijff, heel virtuoos. En een kopbal! En hij zit erin. Het is een doelpunt van Ajax. Geheel eigen rituelen. Hij komt altijd als laatste het veld op, zoals hier tegen Panathinaikos. Cruijff heeft met Dom en Hein Stuy een onderling ritueel. Zo deed opa. Bij Johan Cruijff. Johan Cruijff deed zo bij opa. Johan Cruijff. Succes keeper, 0 erdoor laten. Zei hij dan. Succes keeper, 0 erdoor laten. Heinzie, pak de 0. Dat zei hij dan. Ajax heeft meer goede spelers in de selectie. Met Piet Keizer, ook een speler van grote klasse, heeft hij een speciale band. Cruijff en Keizer groeien uit tot het koningskoppel. Servië. Cruijff. Keizer, een kans nu! Hij zit erin! Ook Sjaak Zwart, Mr. Ajax en de nummer 14 vinden elkaar blindelings. Ook al hadden ze soms op het veld discussies.
Doelpunten en nog eens doelpunten. In totaal 271. Slechts 2 minder dan goaltjes Piet van Renen. De spits die in de jaren 30 furoren maakte. Cruyff scoort uit alle hoeken en standen. De ene goal nog mooier dan de andere. En de kans voor Cruijff. En het is een doelpunt. Zeer onverwacht. Een doelpunt van Johan Cruijff. Schitterend Johan Cruijff, wat een fabuleus doelpunt. Schitterende goal in de 6e minuut van de tweede helft. Een goal zoals je zelden of nooit op de Nederlandse velden ziet. Ook in Europese wedstrijden timmert Cruyff aan de weg. Hij heeft een belangrijk aandeel in de opmars van Ajax naar de Europese top. Die begint in het najaar van 1966. Keizer. Nuninga. En een kans hier. En een doelpunt. Oh, nee. Ja, wel werkelijk. Geweldig Ajax. Het bereiken van de finale in 1969 is een mijlpaal. Maar tegen het gelouterde AC Milan stelt Ajax teleur. Ook Johan Cruijff kan het verschil niet maken. De 4-1 nederlaag is voor trainer Rinus Michels de aanleiding om de selectie te verjongen. Twee jaar later staat het gerenoveerde Ajax weer in de finale tegen Panathinaikos. 40.000 Ajaxiden hier op Wembley. Het is ongelooflijk. Het perfecte podium voor Cruijff & Co. Voor het eerst aan de bal Johan Cruijff. Over de middenlijn. Cruijff langs 1 man, Cruijff langs 2 man in het strafschopgebied. Voorzet achter Dick van Dijk langs. Reinders is erbij. En daar is gefloten wegens iets te hoog inkomen. Dit is Cruijff. Muren die er goed tussen kwam. Van Dijk die doorspeelt naar Cruijff. Cruijff heeft een kans. Moet nog 1 man voorbij. Schiet alvast. En opnieuw corner. Zeer gevaarlijk. Wat een toestanden voor die Grieken. Lefterakis, die een van de betere Grieken genoemd mag worden. Domazos, handig. Maar ook goed van Van Dijk, die uitmuntend speelt vanavond. Cruijff is er door, schot linkerbeen. Heeft hem nog steeds. Draait om iedereen heen. Fantastische momenten. En nog niet van de bal. En nu houdt hij er een vrije schop aan over. Johan Cruijff, origineel in de rol van wonderkind. Cruijff. Heel handig het schot van Haan en het is een goal! 2-0 voor Ajax. 2-0 voor Ajax. Arie Haan uit Winschoten. Een jaar later in de Kuip, in de tweede finale op rij, zijn alle ogen weer gericht op Ajax en Cruijff. In het seizoen waarin de club alles wint wat er te winnen valt, is het Cruijff die tegen Inter het verschil maakt. En ik kan ze begrijpen. Oh, ja! Wat een wissel daar. Doelpunt van Johan Cruijff. Hier is de herhaling. Daar is de voorzet. Compleet gemist door 2 man. Waaronder Bordon en Cruijff schuift hem erin.
Vrijschop Piet Keizer. Enige kop. Schitterend ingekopt. Ook de wereldbeker wordt aan de prijzenkast toegevoegd. Ten koste van het Argentijnse Independiente. Ja, daar is het doelpunt. Johnny Rep. Ajax is eruit. Cruijff. En daar komt Van Achteren toe lopen. Johnny Rep gaat scoren. Ja, nu is het 3-0. Geen enkele twijfel. Johnny Rep zijn tweede doelpunt. Hier de herhaling. Johnny Rep schitterend naar binnen gekomen. De Argentijnen waren dit spoor met z'n allen compleet. Wester. En het is 3-0 door Rep in de 34e minuut. Op weg naar de trilogie worden in het seizoen 72-73 grote ploegen, zoals Bayern München, met overmacht opzij gezet. Buren. En daar is de voorzet. Uitstekend ingekopt het doelpunt. Ja, Johan Cruijff, 4-0. In de halve finale heeft Real Madrid weinig kans. Het is de wedstrijd die vooral wordt herinnerd door het hooghouden van Gerry Müller. Juventus is de laatste hindernis op weg naar de Europese trilogie. Cruijff. De bal moet worden overgenomen. Opnieuw Cruijff. Langs de man. Langs de tweede man. Zal nu gaan trekken met de linkervoet. Daar is die bal. Die terugkwam van de paal. Vrijwel stilstaand voetbal. Uitgaande van balbezit. Blankenburg. En daar is de kopbal. Hij zit er alleen op. 1-0 van Johnny Rep. Dat is de kunst. Johan Cruijff tilt hem omhoog. Toont hem aan het publiek. Als we allemaal oud en door dagen zat zijn, zullen we er zeker nog met jaloezie aan terugdenken. Want blijven zoals het nu is, dat lijkt een onmogelijkheid. In het laatste seizoen zijn de onderlinge irritaties toegenomen. Er is een stemming over de aanvoerdersband die Cruijff verliest. De speler die conflicten nooit uit de weg ging, vertrekt. Nog één keer laat de wereldster zijn grote klasse zien. Bij Barcelona wordt hij een levende legende. In Spanje noemen ze hem liefkozend El Flaco, de magere. In 1980 doet Cruijff iets wat alleen hij zich kan permitteren. Na 2 seizoenen in het Amerikaanse voetbal is hij weer terug in de meer. Als technisch adviseur zit hij op de tribune als Ajax tegen Twente speelt. De wisselvallige ploeg van de nog jonge trainer Leo Beenhakker wordt compleet weggecounterd. Bij een achterstand van 2-3 kan Cruijff het niet meer aanzien en neemt zijn rol van technisch adviseur wel heel erg letterlijk. Naast de verbaasde Beenhakker geeft hij de ene naar de andere aanwijzing. Met resultaat. Ajax buigt de 2-3 achterstand om in een 5-3 overwinning. ...6 december 1981 is een datum die gebeiteld staat in de historie van Ajax. Met een magistraal moment keert Johan Cruijff terug bij zijn club. Cruijff, glad, Johan Cruijff. En weer gelogen bovenbal. En wat een goal van Johan Cruijff. 21 minuten spelen. Ja, en daar zijn de mensen voor gekomen. Briljant. Surleeuw, achtervoor kopbal. En dan let op, Johan Cruijff. Blijf kijken. Glijdt langs Martin Haar. En dan het overzicht van de grote meester. De geschepte bal. En dit is een juweel, zonder meer. Johan Cruijff, het bloed zal wat sneller bij hem stromen. Nu al heeft hij aan de verwachtingen beantwoord. Van zulke goals zie je werkelijk niet al te veel. Cruijff. Met Haar. En dan even die versnelling. En een juweel van het doelpunt van Kieft. Maar de inleider is toch
Het Cruyff-effect is groot. Alle stadions zijn uitverkocht als Johan speelt. De meester neemt de ploeg bij de hand en toont keer op keer zijn klasse. Hoeven. Cruyff. En? Ja, gewoon raar. 24e minuut. 2-0 voor Ajax. Vanenburg. De Kerk met Nederlands. Iets doen, jongen. Ja, dit is 3-0. Johan Cruijff. Ja, prachtig langs Vuller. Cruijff, komt hij met die voorzet? Ja, Olsen weer! Oh! Peter Boeven. Cruyff. Oh, wat een schitterende goal. En dat komt weer van deze man af, nummer 14. Subliem. Grote klasse. Het kan niet worden ontkend. Kijk eens wat Cruyff nu doet. De bal aan de linkerkant van het veld. Dan ziet hij Schoenaker en ik denk dat hij de enige speler ter wereld is die een bal op deze manier bij een speler kan brengen. Cruyff. Cruyff. Maar altijd Cruyff. Alleen. Cruyff alleen. Ja, wat zou je hiervan zeggen? Ja, een klasse. Werkelijk een klasse doelpunt. Een formidabel doelpunt opnieuw van Johan Cruyff. De goal opnieuw van een grootmeester. Hij komt van de linkerkant van het veld. Blijft het overzicht houden. Komt er op een gegeven moment alleen voor de keeper. En dan een subtiele beweging. Ja, en wie kan zulke goals maken? Zeg het maar. Vrijgespeeld. Cruyff door Kieft. Cruyff kan doorgaan. Cruyff, hij wacht, kijkt en ineens. Oh, met de buitenkant van de voet. Ja, en dat wordt zo langzamerhand traditie. Cruyff, blij. En hij heeft het maar weer gelapt in de beginfase van de wedstrijd. En altijd komt het gevaar van die buitenkant. En daar gaat hij door. Hij wacht. Havenaar die komt wat naar voren. Lingers in het centrum. En Cruyff blijft kijken. Daar komt een man over. En dan een flap met de buitenkant. Tino Havenaar verrast. Het is 1-0. Rijkaard. Cruyff. Cruyff. Dick Schoenaker. Johan Cruyff. En een goal. Buitenkant links. 6-0. En daar is die versnelling weer. De beweging van Johan Cruyff. Gaat langs een paar mensen heen. Vindt Dick Schoenaker. Die kijkt goed. Speelt de bal dan naar Cruyff. En nonchalant met de buitenkant van het linkerbeen. En ik denk dat Van Vliet de bal nog het laatst raakte. Maar zou het toch zijn ingegaan. De tweede goal van Cruyff in deze wedstrijd. Jansen. En er zijn er weer 7, 8 spelers van Ajax op de helft van Den Haag. Cruyff, Lerby beweegt. Cruyff gaat door. Kijk eens op de lat met de buitenkant. En dan Willem Kieft. Ja, wat moet je daar nog aan toevoegen? Kijk eens wat hij nou weer doet. Hij gaat en heeft die bal aan de linkerkant van zijn lichaam. Dan rechts met het buitenkant. Havenaar staat een metertje of 2 voor de goal. Op de lat. Kieft. En 9-1. Na een indrukwekkende inhaalrace kan Ajax op 15 mei 1982 in een uitverkocht Olympisch Stadion de landstitel veroveren tegen titelhouder AZ. Cruyff. Vanenburg sprint. Heel goed doorzien van Cruyff. Vanenburg met Jan Peters. Goeie actie. Dit is Gerald Vanenburg. Fantastisch. Zo kom je de wedstrijd binnen. Uitstekend gelopen van Gerald Vanenburg. Maar ook goed gezien door Johan Cruyff. Het is 3-2 voor Ajax. En we schrijven de 26e minuut. Daar is Cruyff. Meteen verlengen die paas. De sprintende Gerald Vanenburg. En die zal alleen nog Peters tegenkomen op zijn weg. Daar is Peters. Deze schitterende actie op het verkeerde been. Uithalen dan. 3-2. Korver wil die bal hebben. Het verlossende signaal heeft dan geklonken en kijk dat het publiek is. Ajax mag zich officieel landskampioen noemen en geen enkele andere club verdiende die titel dit seizoen. Ook in het seizoen 82-83 drukt Johan zijn stempel. Het is 5 december 1982 en niet alleen Sinterklaas deelt cadeaus uit. Ook Johan Cruijff geeft de fans een onvergetelijk moment. Nadat hij eerst met zijn hoofd de 1-0 heeft gescoord,
volgt met dank aan Jesper Olsen de legendarische penalty. Gaat Johan Cruijff die strafschop nemen? Doet het op deze manier. Olsen, Cruijff, goal. Nou, curieus natuurlijk. Een zeldzaamheid. En wat te denken van deze ingooi? Ingooi over een grote afstand. Doorgekopt. Schoenaker terug. Vanenburg met het schot. En een goal. Een beauty. Cruijff wint met Ajax zijn 8e landstitel. Net zoveel als Sjaak Zwart. Levy bouwt op Olsen. Olsen zoekt het duel met Weghelaar op. En wint het nu, Siloy. Cruijff van afstand. Het is 1-2. Ook de beker wordt veroverd. Ophoff is op de been, Lerby, Cruijff. Wat een goal. Daar Cruijff met de beker van Ajax. Maar het bestuur en Cruijff liggen op ramkoers over de toekomst. Cruijff schokt de voetbalwereld en stapt over naar Feyenoord. In de klassieker op 18 september 1983 lijkt Cruijff het gelijk niet aan zijn zijde te hebben. Van Basten. Alles winnen ze nu natuurlijk. Ja, ook zo'n goal nog. Ja hoor, ook dat nog. 8-2, Marco van Basten. Het jonge spul kan niet meer terug. 8-2 is een pak slaag. Maar onder leiding van Cruijff zal Feyenoord zowel de titel als de beker winnen. Cruijff. 2-0. Wat is hij blij. Let op! Arend! Arend! Het uitstapje naar de aardsrivaal is van korte duur. Na een jaar keert Cruijff terug als trainer. Nu zullen de jonge spelers de vruchten plukken van zijn verfrissende aanpak naast het veld. Ze mochten bij mij zelf beslissen hoe laat ze trainden. Want het interesseerde mij helemaal niet. Om 10 uur was, om 10:15 of 10:30. Dat kan me niet schelen. Maar één ding, 10:30 is geen 1 minuut over 10:30. Dus dat er gaat. Voetbal wordt altijd gezien als een democratie en een dictatuur. Dat wil zeggen, voor die tijd kun je zeggen wat je wil. Maar op het moment dat die trainer beslissing genomen heeft, moet je je kop houden en het uitvoeren. Siloy op de plaats van Vanenburg. Vanenburg. En weer ruim baan om te schieten. Nou, dit is de mooiste. Dit is absoluut de mooiste. Er was wel eens dat hij een uitspraak had gedaan en daar vallen dan heel veel mensen over. Of dat staat breed uit in de pers uitgemeten. En ik zag hem dan die volgende dag, dat gebeurde wel eens. En zei ik van, goh, je hebt wel wat losgemaakt. Hè? En dan zei hij, laat ze maar lullen, ze weten niet waar ze het over hebben. Over de kritiek. En als je er dan over nadenkt, is het zo van, ja, hij weet dat er kritiek kan komen, maar hij kan dat ook naast zich neerzetten. Want hij gaat door met het bereiken van zijn doel. En dat bepaalt ook wel een groot iemand, een groot persoon. Want veel mensen zouden inhouden, denken van, er gebeurt nu iets, ik moet nu inbinden. Dat deed hij niet. Cruijff laat zijn ploeg zeer aanvallend spelen. Voor het winnen van de landstitel is de jonge ploeg te wisselvallig. Wel wordt in 1986 de beker gewonnen. De bekerwinst is het ticket voor deelname aan het Europa Cup 2-toernooi. Na jaren van snelle uitschakeling lijkt er iets moois te groeien. In dat seizoen laat Cruijff ook een 17-jarige scholier debuteren. Als 17-jarige jongen laat hij je dus debuteren. Dan wordt het wat persoonlijker ook. Dat hij dus daadwerkelijk interesse heeft in de Spelen Bergkamp. En ja, dan voel je eigenlijk onoverwinnelijk. Hè? Dat je het gevoel hebt van, nou, als ik die aan mijn zijde heb staan, dan komt het wel goed. En eigenlijk dat gevoel heb ik al die jaren gehad. Van, ja, er zit altijd nog iemand op de achtergrond die nog even of een advies kan geven, of een beslissing kan nemen, of een conclusie kan trekken. En dat geeft je wel een bepaalde rust. Aanvoerder Marco van Basten is in grote vorm, maar heeft tegelijkertijd veel last van zijn enkel, waardoor hij niet alles kan spelen, tot ongenoegen van zijn trainer. De aanpak heeft resultaat. Van Basten maakt het verschil in de finale tegen Lokomotiv Leipzig. Hij zegt, nou, ik zal het zo maken. Hij zegt, luister, die wedstrijden en die trainingen, dat hoef je dan niet te doen. Ik zeg, maar dan speel je wel de finale, maar als je niet wint, dan moet je ook zorgen dat we winnen. Als je niet wint, dan hak je je kop eraf. Hij zegt, dat is het deal.
Anders heb je echt een probleem met mij. Nou, ik zei ja, is goed, zei ik zo. Rijkaard. Siloy. Marchal tegenover hem. Van het schip. Siloy door en los van Marchal. Sonny Siloy. Van Basten. Het is 1-0. Schitterend gedaan van Sonny Siloy. Die aan de rechterkant doorging en even schitterend afgemaakt van Marco van Basten. Die zijn belofte lijkt in te lossen. Siloy over zijn aanvallende acties is al eerder gerept. En Van Basten voor Linder met het hoofd erbij. Müller kansloos. Cruyff, Bosman en alle anderen maken aanspraak op de bokaal. Onder leiding van Cruyff wint Ajax weer een Europese beker. Voor het eerst in, hoe kan het ook anders, 14 jaar. Het seizoen daarop verloopt minder voorspoedig. En de geschiedenis herhaalt zich als een conflict met de clubleiding hoog oploopt en Cruyff in januari opstapt. Weer is Barcelona zijn volgende stap. Als trainer van de club boetseert hij het Dreamteam en wint hij de Europa Cup 1. In de zomer van 1996 is hij de eerste fakkeldrager als Ajax verhuist van zijn geliefde De Meer naar de Arena. Het nieuwste stadion is aan het einde van de eeuw ook het toneel voor een eerbetoon aan de successen van Ajax. De grote spelers uit de jaren 60, 70 en 80 trekken nog 1 keer de voetbalschoenen aan. En dan mag het even stil worden. Tenminste, wat mij betreft. Niet wat het stadion betreft. Johan Cruyff speelde de Europa Cup 1 finales van 69, 71, 72 en 73. En als coach de Europa Cup 2 finale van 87. Cruyff naar de paas van Van Basten. Cruyff. Ja, hij maakt hem. Marco van Basten. Assist van Johan Cruyff. Cruyff, dit keer binnenkantje rechts. Johan Cruyff heeft niet gescoord. Dat was eeuwig zonde. Hij heeft wel een assist op zijn naam staan. Want hij bediende Marco van Basten. Als Sjaak Zwart 75 wordt, schittert Cruyff in het Olympisch Stadion. Cruyff. Probeert Menzo te dollen, maar die bal kreeg niet de hoogte die hij wilde. Zo, Sneijder laat Cruyff wel lopen. En Cruyff geeft zo die bal terug. Van der Vaart. Van der Vaart dus. En 2-1. De Arena is vanaf de opening de plek waar de wedstrijden om de Supercup worden gespeeld. De Cup wordt een schaal en die eerste prijs van het seizoen heet voortaan de Johan Cruijffschaal. Dit is knap van der Vaart. Ho, ho. De bal blijft zo lekker dichtbij hem. Ah, wat een schitterende goal zeg. Kan alsnog. Veldman ligt de PSV'er. Veldman schot geblokt. Mag nog steeds door. PSV'er geraakt aan het gezicht. Ja, die bal zit erin. Een van de absolute uitblinkers vandaag scoort. Daley Blind. En dus wint Ajax de Johan Cruijffschaal. Het volgende eerbetoon dient zich aan als Ajax het legendarische rugnummer 14 bevriest.
Na de zomer van 2007 zal het niet meer door een speler van Ajax 1 gedragen worden. Ik vond het wel leuk dat je het een beetje ironisch bekijkt. En je zegt van ja, als het zo belangrijk een speler geweest, dan moet ik alleen de beste ermee laten spelen. Het is natuurlijk een eerbetoon en dat moet je ook zo accepteren. En ja, het is fantastisch na zoveel jaar. Vaak gebeuren dit soort dingen net als je klaar bent met voetbal en dat het rendement nog heel kort in het geheugen ligt. In dit geval praat je dus over heel veel jaren dat er tussen zit. En als er dan toch een waardering uitgesproken wordt, dan heeft het natuurlijk met meerdere dingen te maken. En dat is alleen maar om blij mee te zijn. Na zijn voetbal- en trainersloopbaan stort Cruyff zich op zijn rol als weldoener. Met zijn eigen foundation. De kinderen genieten, maar je geniet zelf ook, hè? Ja, dit is hartstikke leuk. Ik ben nu de tweede keer dat ik hier ben. Maar als je dus jongetjes ziet die eerst niet konden lopen. Maar door dit veldje, doordat ze elke dag gewoon een beetje zitten te rotzooien. Nu wel redelijk goed uit de voeten kunnen. Ja, en helemaal de moeilijkheden die ze al hebben. Is het dus fantastisch om te zien dat ze steeds een stapje verder gaan. Je balt zelf ook lekker mee. Ben je dan weer eventjes dat 8-jarige jongetje? Ja, dat is toch leuk. En het helemaal. Kijk die. Hey. Hij is een goede keeper vorige keer ook. En dan, als hij een bal heeft, dan duikt hij. Dan gaat hij. En die ACS. Dan duikt hij erin. Dat is toch een lust voor het oog. Ik kijk niet wat hij doet. Ik kijk alleen maar naar het gezicht. En dat geleerd een beetje als coach. Er is een genemer met een zagrijnig gezicht rondloopt. Niet één van die jongetjes. Dat wil zeggen dat ze bezig zijn iets en op een of andere manier lach op iets opnemen. Dus iedereen komt thuis en die heeft iets meegenomen. En dat is eigenlijk wat het leukste is van dit soort dingen. En helemaal met die gasten in deze leeftijd. Het zijn allemaal pubers. Eigenlijk zo dwars als de pest. Het is toch fantastisch om te zien. Overal worden Cruyff-courts geopend. Spelers die de prijs Talent van het jaar winnen, mogen erin laten neerzetten op een plaats naar keuze. Toen ik echt klein was, hadden we nog niet zulke veldjes. En dan speelden we meer op zandveldjes en een beetje afgetrapte grasveldjes. Maar dit is natuurlijk heel mooi. Ik kan elke dag op spelen en kunstgras. Dus ja, ik kan altijd te voetballen. Ja, het is belangrijk dat er dit soort dingen zijn. Ja, vind ik wel. Ik denk dat het toch belangrijk is dat kinderen gewoon buiten spelen, buiten voetballen en met elkaar bezig zijn. Ik denk dat dat heel goed is. Cruyff wordt overal ter wereld geëerd. Zoals in Zwitserland. Johan, wat vind je van de poster? Wat zeg je? Wat vind je van de poster? Dat ziet er goed uit, hè? Oh jezus, ben jij dat? Het ligt in mijn gezicht, ik zie geen weg. Je staat er vaak niet bij stil. En dat mensen allemaal wat een beetje, zeg maar een jaar of 10, 15 jongens zijn als dat ik ben. Ja, een jeugdherinnering, hè. En als je ziet hoeveel goeds toen die tijd Ajax gedaan heeft. Je staat er niet bij stil, dat is gigantisch. Dat je ziet dat het een enorm impact gaat hebben wat wij toen gedaan hebben met Ajax. Daarna het Nederlands elftal, 74. En de manier zoals we waren, zoals we speelden, ontspannen en plezier hebben. Niemand van ons kijkt heel serieus. Het was altijd lachen. En dat is aan het eind van de rit wat ik denk bij veel van deze mensen een enorme indruk achtergemaakt. Van de UEFA krijgt hij een award voor zijn verdiensten. De prijs wordt uitgereikt in de arena. Voor Cruyff is het een moment met een lach en een traan. Dankjewel allemaal. Het is hier ooit begonnen. Laten we hopen dat het nog niet eindigt. Dus het is leuk voor onderweg. Het is een fantastische prijs. Het is een fantastische mooie onderscheiding. Het heeft met voetbal te maken, maar niet alleen van gisteren, van eergisteren, maar van heel lang geleden. En dat je hem hier mag krijgen, daar waar je begonnen bent en waar je nu nog steeds rondloopt, is gewoon hartstikke leuk. Applaus van het publiek. Fantastisch. Ja, super. Maar je hoort het toch een beetje allemaal bij elkaar. Je wordt er een beetje emotioneel van, hè? Jawel, het zijn dingen dat je
een heleboel dingen tegelijk wil zeggen, maar er is gewoon geen tijd voor. Dus je moet het verpakken in heel snel. Vandaar dat je ook zegt, kijk, vroeger was het er meer. Dus ik kon niet zeggen, ik ben aan de overkant geboren. Maar eigenlijk wil je dat er wel mee zeggen. Dat je dus, begonnen bent met die club en je bent er nog steeds. Ik ben heel trots dat ik die prijs gekregen heb. En helemaal dat ik hem krijg in het midden met jullie allemaal. Hartelijk bedankt. Krijgt de award een mooi plekje thuis? Jawel, ja. Deze wel. En het Johan klonk als vanouds. Ja, dat is wel het allerleukste, moet ik zeggen. Op 24 maart 2016 overlijdt de grootste speler die Ajax ooit heeft gekend. Hij heeft me natuurlijk laten debuteren en mee naar Barcelona genomen. Ja, altijd heel goed voor me geweest. Heel veel van Cruijff genoten. Ik vroeg vanmorgen aan mijn man, hoeveel goals heeft hij voor Ajax gemaakt? En al die keren dan ga je uit je dak. Dus al die keren geeft hij je geluk. Hij heeft zoveel betekend voor ons. Niet alleen voor mij, maar voor alles, iedereen wat met de voetbal weer te maken heeft. En natuurlijk ook met zijn foundation. En ik denk dat het is toch hij is van een buitencategorie, denk ik. Ook in het omgang, je kan alles aan hem kwijt. En, ja. Om Johan te eren wordt de Cruijffrun opgezet. 14 kilometer van het Olympisch Stadion naar de Arena. Lang gehoopt en eindelijk gerealiseerd. 4, 3, 2, 1. In 2018, op zijn geboortedag 25 april, krijgt het stadion van Ajax, de Amsterdam Arena, een nieuwe naam. Ik vond dit heel eervol. Ik vond dit een onderdeeltje zijn van een prachtig eerbetoon aan Johan Cruijff. De man die Ajax in Amsterdam zoveel gegeven heeft. Als een stadion naar iemand vernoemd wordt, dan dat is echt buitencategorie. En hij zal zelf zeggen, er kan er maar één de beste zijn. Alhoewel hij bescheiden was natuurlijk, maar zo zie ik dat wel. Dus ik vind het wel terecht.
Zijn andere liefde, Barcelona, vernoemt een nieuwe mini-stadion naar hem. Het Estadi Johan Cruijff wordt officieel geopend. Onder toezicht ook van Lionel Messi, ook Danny Cruijff en Jordi Cruijff. En Jordi Cruijff verricht de eerste aftrap in dit gloednieuwe stadion. Het stadion voor de Barça jeugd, voor de Barça vrouwen. En de openingswedstrijd gaat tussen Ajax onder 19 en Barcelona onder 19. Een schitterend affiche tussen de twee clubs waar Johan Cruijff natuurlijk het meest mee had. Pone un estilo muy característico del fútbol holandés, un fútbol al ataque, un fútbol de triangulaciones, un fútbol de mantener la posesión, un fútbol al fin y al cabo que le gusta al espectador, que le gusta al aficionado, ¿no? Donde el aficionado se siente muy identificado y muy orgulloso de este estilo de juego, ¿no? El máximo culpable ha sido de la historia reciente, de la historia gloriosa reciente del Fútbol Club Barcelona. El gran culpable de todo ha sido Johan Cruyff, es Johan Cruyff. He was the kind of a James Dean in football at the time. You know, I've seen him playing against us in Strasbourg, eating a sandwich 1 hour before the game, go on the pitch and be the best player. So he was that kind of expression of freedom in the way he behaved. Johan was aparte. Was gewoon voor mij dan de beste die we ooit gehad hebben. En Messi en hij zijn absoluut de beste die we ooit gezien hebben. Bij zijn stadion wordt hij nog verder vereeuwigd door een bronzen borstbeeld. Onthuld door zijn medespeler en makker Wim Suurbier. Beeldhouwer Hans Jouta maakt een kunstwerk van Cruyff in actie. Ik heb ooit eens naast Johan gestaan en toevalligerwijs hebben we het gehad over standbeelden en Madame Tussauds. En hij zei tegen mij, moet je nooit doen, nooit doen. Ik zeg, waarom dan niet? Het is toch prachtig, het is toch een eer? Hij zegt, ja, maar als je niet meer in de smaak valt, dan halen ze je beeld bij Madame Tussauds weer weg. En dan stoppen ze ergens achter in een kamertje. Moet je nooit doen. Zoals u ziet, het is prachtig geworden. Complimenten. De herinnering aan Johan Cruijff zal nooit vervagen. De legendarische nummer 14 is in ieders gedachte tot in lengte van dagen. Johan was voor mij dan de beste die we ooit gehad hebben.